Oorlogsgeheimen, 142 tweede. De film wordt opgenomen in België en Luxemburg. Zoals hier in het Vlaamse plaatsje Melay, waar een Limburgs dorp is nagebouwd. Er is maar 1 draaidag in Maastricht. Vanwege de financiën, maar ook omdat de huizen in Limburg vaak zijn opgeknapt. Daardoor hebben ze geen oorlogse uitstraling. Jacques Vriends is erg tevreden over hoe zijn geesteskind tot leven komt. Als je dan ziet dat ze er ook nog in slagen om dat beeld tot leven te brengen, om het niet alleen maar in mijn hoofd te laten zitten, maar werkelijkheid te laten worden, dat het dan ook nog klopt voor je gevoel. Dat je zo'n boerderij binnenplaats oploopt en denkt, ja, dit is de plek. Dan, ja, dat is geweldig. Oh ja, zo ja, top. Een van de hoofdrolspelers is Joes Brouwers uit Bocholt. Hij speelt de rol van Lambert. Zijn vader is NSB'er. Daardoor komt zijn vriendschap met Maartje en Tuur onder druk te staan. Een lastige rol. Ik heb eigenlijk niet echt voorbereid op die rol, want in het boek is de rol heel anders. Is de rol een stuk kleiner en is het echt een heftig NSB-jongetje. Maar ik heb wel, zeg maar, gekeken van hoe speel ik in die dilemma's en wat gebeurt er met Lambert. Bijvoorbeeld in het script staat het allemaal heel mooi omschreven. De film richt zich, net als het boek, op kinderen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Wat doet een oorlog met vriendschappen? Welke geheimen dragen kinderen met zich mee en hoe overleven ze? Volgens Vriends belangrijke thema's, ook voor kinderen van nu. Dat je laat zien dat oorlog, hoe spannend het misschien ook allemaal klinkt, toch vooral is dat je mensen kwijt kunt raken, waar je zomaar kwijt kunt raken van de een op de andere dag, waar je heel veel om geeft of waar je van houdt. Oorlogsgeheimen komt volgend jaar in de zomer uit. Het is dan 70 jaar na de bevrijding. Er komt ook een lespakket en een toeristisch programma.